Hard gewerkt. Ja. Mooi overal. Wie ben jij? Mooi. Oh, Martijn. Ik ben Maureen. Wat heb jij hier? Ik niet, John. Wat hebben we hier? De nieuwe koppeling. Dat is de oude. Ja. Even laten zien. Oeh. Dat scheelt nogal, denk ik. En wat hebben we hier? Allemaal testrupsjes. Testlijstjes? Ja. Van borden. Dit herken je wel. Het zit weer allemaal in de rol, hè. Is dat 2 of 1? Wat is het? Er zijn er 2. 2 in 1. Nee, hoe dik? 1. Weet je wie die gemaakt heeft? Rendersmetaal. Dit is de achterkant. Dit. Noodstop. Nee, lampje en noodstop. Of niet? Nee, dit is noodstop. Ja, dat zei ik. En die bovenste lampje. Camera. Oh ja, ook nog. We hebben ook een achteruitrijcamera. Lampje. Ja, die moet er ook in. Ik heb er 10. Oh, ik denk dat eentje wel genoeg is. Ja, een paar reserve. Ze zijn Chinees. Oh. Netjes. Oeh. Dan moet een andere plekje voor opa. Niet net als bij 18. die. 18 volt doen ze dat. We hebben daar een foto van. 12 of 24 volt. Ik plak hier de foto in de video. Kijk, deze heb ik expres zo gedaan. Achter de vulplug. Dan zie je hem niet meer. Hè? Dan zie je hem niet meer. Nee. Plus die... als we dan een grapjas zouden hebben. Die er zand in gooit. Dat kan ook niet meer. Als die zo zit. Dat vind ik niet grappig. Nee. Niet schrikken hoe groot die spatlap wordt hierachter. Wow. Er komt zoiets. Best groot. Hè? Daar kan een mooie sticker op. Wil je ook sponsoren? Ja, wat een breed. Bel ons. Mail ons. Allemaal plek voor Plus, sponsoren. het is meteen de motorafscherming. Hey, Want hij is 2 dik. alles volgens het boekje. Hoe hoog of laag die komt. Maar nou kan ik niet zo ver. Zo komt hij nooit. Nee. Zo. Stationair moet hij hierbij zo zitten. Oké. Niet zo. Dat is niet fijn. Kun je niet gedoseerd gas geven. Zo wel, want hier hebben we nog steun. Snap je? Die in mijn hoofd filmen. Vul mijn hand. Hier hebben we een beetje steun. Dan kun je Ja, hier heb ik steun. als je geen steun hebt, dan zitten ze op het tractor. Die zijn er ook. En die stoel naar links, Sam. De stoel gaan we uit het midden zetten, denk ik. Ja. Zo. Maar goed, mijn arm komt in ieder geval niet zo ver. Oké. Die heel lange arm. Nee. Crap. Nog korter zelfs, want mijn schouders moeten nog helemaal naar Net de achter. slag van die motor maken. Van die vlinderklep. Mijn schouders moeten helemaal zo, dus ik kom niet verder. Je moet meer slag kunnen maken. Dat kan ik niet, mijn arm is niet zo lang. Kom een keer breken. Kut. Nou zit ik helemaal met mijn schouders naar achter, hè, want mijn gordel trekt mij naar achter. Dan kan mijn hand niet verder als dit. Ik ben gestrekt. Gelokt. Ja, dat kan niet. Die gordel houdt mij toch terug. Dat is niet veel. Je bent gewoon niet meer als een mini rij. Je bent mini. Qua hoogte is het wel geregeld. Dat is wel fijn. Dus we zijn eruit. De stoel wordt verstelbaar. Hè? De stoel wordt verstelbaar. Lichtelijk.
iets. Ja. Wat? Zo, wacht. Blijf staan. Is dit gelijk? Ja? Vuistje? Ja, zover is het verschil. Die andere ook dan? Ja, Nou zijn jullie niet meer gelijk. Nee, Oh. nou zijn we niet meer gelijk. Dat is opnieuw. Nee, maar zo toch? Moet ik opschuiven? Dat klopt niet, nou doe je bezij eens uit. Je geeft toch naar voren, Jas? Zo dan. Ja. Volgens mij is er niks veranderd. Ongeveer 7. Ja, we zetten hem eens. Oh, nou kunnen we winnen, nou gaat Sam rijden. Nou, dat jij. Oh, correct, nou moet je opletten, die geeft wel gas. Kijk, dit is iets zachter. Zet die houten bal. Kijk, dit is misschien de maat. Even kijken, zet ik dan hier. Stoel weg. Ja, dus. Wat zei je nou? Kun je nou wel met je benen ergens bij? Ik zat hier. Gestrekt. Nou, kijk. 90 graden gestrekt. A few moments later. Nou, de stoel staat op jouw stand. Wat betekent dat? Dat ik ga rijden. Nou, dan zit hij hier. Als ik rijd, dan zit hij daar. Ja. En achter is hij ook verstelbaar. Als ik rijd, dan gaat hij daar vast. Wat heb je gedaan? Kijk. Als ik dan rijd, dan zit die buik van mij meer naar achteren. Dan blijft de gewichtsverdeling hetzelfde. Nou, die is van de oude Popeye. Van de rode. Leuk. Hergebruik van materiaal. Duurzaam. Dat had een Recyclen. goede vorm. Had hij al? Maar andere teams hebben allemaal gaatjes erin geboord. Moeten wij dat niet? Nee, is niet verplicht. Nee. Gewichtsbesparing doen ze dat Dat voor. ding weegt al niks. Iets waar niks weegt kun je geen gewicht uithalen.
Vorige keer deden wij een beetje geheimzinnig. Of ja, niet geheimzinnig. Wisten we nog niet 100% zeker. Maar Martijn gaat nou even vertellen waar we het over hadden. Oh, ja. Vertel. Tof. We hebben een mooie oldtimer show in Oorschot op de markt. 30 september. Alle mooie voertuigen, oude tractoren, oude vrachtwagens. Een paar jaar geleden hadden we een mooie van de Roy, de Boel. Dit jaar komt de Lil Popeye. Ben nog erbij. En ook andere mooie oude wagens, oude machines. Dus als je het interessant vindt en de Popeye het echt wil zien, moet je ook komen kijken. Wat kost dat? Niks. Nou, En het is een zo Oorschot. wil Nederland Ook een nog mooi meer. dorp. Hè? Gratis. Gratis. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende video en misschien wel tot een oorschot.